Daar zijn wij weer en ik heb voor vanavond voor jullie een pakketje van koopjegadget.nl. Ik dacht, laat ik het eens gelijk voor jullie unboxen. Ik heb het zo neergezet dat ik met beide handen goed kan gebruiken. Ik heb het adres en de naam heb ik eraf gehaald. En laten we eens even kijken wat we hierin hebben zitten. Ik vind altijd wel van koopjegadget, vind ik eigenlijk altijd wel dat het ja, goed wordt geleverd. Kijken of ik voor jullie kan scherp stellen. Ik vind altijd wel dat het goed, ja, goed geleverd wordt. Oké, mooi. Wat ik hier heb zitten, zien jullie waarschijnlijk al. Ik heb voor jullie hier de Metal Torch. Had ik ja, eigenlijk al nodig. Je had de twee varianten, de grote en de kleine. Ja, die kleine past lekker goed in je broekzak. Ziet er gewoon heel goed degelijk uit. Onderkant om bij te vullen. En even kijken of die het goed doet. Of er 2 keer klikken. Ja, het ligt er ook. Ja, 2 keer klikken vind ik zelf ook gewoon goed. Ik bedoel, kijk. Nu 1 keer klik zoals je ziet. Het is gewoon. Kijk, als je 10 keer moet klikken voordat je een aansteker aankrijgt, dan is het. Ja, vind ik het niet, persoonlijk niet zo heel erg fijn. Zeker als je moet stoken is het gewoon heel erg fijn als je hem gewoon 1 keer klikt. Wat goed is. In ieder geval. Ja, voor mij krijgt deze Metal Torch. Voelt gewoon heel stevig aan. Gekocht bij koopjegadget.nl. En ja, voor de rest. Goede kwaliteit. Voelt goed aan. Ja. Doet het ook goed. Mooie vlam. Ik kan hem zelfs nog verstellen. Maar daar heb ik nu niet zo heel veel zin in. Is ook niet nodig. Ik bedoel, voor de rest gebruik ik hem niet. Ik gebruik hem alleen om vuurwerk aan te steken. En ja, mooi product. Ik zie jullie de volgende keer met een nieuwe unboxing. Vuurwerkcollectie. Misschien wel een videootje. We zullen zien. Jongens, bedankt voor het kijken. Bedankt koopjegadget natuurlijk voor dit goede product. En ik zie jullie de volgende keer weer. Laters. Bye.